Van de morgen is er weer een hoest te afstutsen. Dat is in Newton, Massachusetts in Amerika. Peter Hoving die emigreert als jonkje van 14 van Drachten naar Amerika. En daar had hij zijn leven lang cameraman geweest. En zo nou en dan kwam hij weer om in Friesland en altijd nam hij de camera mee. Die opnamen die monteerde hij toestand te een film en die werden op de Amerikaanse televisie te zien. Oh, it's going to be wonderful. Oh, I'm going to film him digging a grave. Oh, yes. Peter Hoving maakte in 1969 een poëtische film over het dorpje Marm. De Village Kamer te gieten en wie onder oren op de Amerikaanse televisie te zien. Doe. Nou wil er een vervolg erop maken. Hoe en wat weet hij nog niet correct, maar zijn aanpak levert wel nieuwsgierig materiaal op. Ik ben nou wel aan het filmen en het is het idee om net auto's te laten zien. Dus ik weet wel waarom net vroeger. Dus, en dan ging ik naar het Tjerkhof daar. En daar had ze dus een hek en het zegt gedenk te sterven. Dus ik weerde in plaats van, dat is de koster. Nee, wat dat niks van mij. Wie, dat wordt emotioneel. Ja, maar dat was zo goed de vorige keer. Toen had ze zulke mooie dingen verteld. En dan zei de koster, ja, ik ben maar 20 jaar en best voort. Dus dat is er maar een stien. Dus dat wordt misschien de film. Ik heb maar 4 minuten. 5 minuten film kun je alles doen. Ik ga er alles in je uithalen. Die hier een maand in de groen zetten. Die moest er weer uit. De notaris die het testament net goed laten. Oh. Hij moest in grijpen bij zijn broertjes en hij laat bij zijn huid. Ja. Toen zeiden ze van, zou je dat zetten om die mannen weer uit te halen? En ik zei, ja wel. Maar we gaan wel wat werk gewoon. Ik ben naar de graven in Haaien en Venkum. Toen heb ik in de krant. Nee, dat heb ik erafenis van een week, maar ze gaan mij net bellen. Hoe kan dit nou? Ik denk, nou, dat is echt raar. Ik dat hen bellen, ik van waar maar het grijp maken. Nou, als ik jou net bellen, ik zei, nee, ze gaan mij net bellen. Aukje wie je krijgt ook al. Ja, oh, Aukje. Ja, dat is ziekenhuis lang, hè. Jongen, Aukje Vellinga? Ja man, dat wie ik wil draaien ziekenhuis. Dat wie een grote consternatie. Hij wordt er net op. Hij wordt net op en mij had toch gepraat. Zit er dus als toe met de hand filmst. Zo. Want hij wordt dus net meer op de camera als eerste. Laatst had ik die familie van je begroeven, die vrouw Slager. Ja, dat is. Toen vond ik nog een munt uit 1710. In hetzelfde graf. Die had de familie, jong. Ah, ja. En toen na de begrafenis, ik denk, god, wat laat er in het graf? Daar lag een 2 euro munt. Zodat hier de familie erin dingen. Oh. Van later werd. Ja, dat is. Zo, dit is 1500, dit is van Ja. Karel de Groot uit Maastricht. Och, Dit meesken is dat ook. een mooie munt. Ja, ze zijn echt Ja, wel best. burg. Maar het is mooi, dat is bij het kerk gevonden, Ja, dat mag je tuurlijk. direct beloven. Dan maak ik nog een orgelspeler haast, joh. Maar ja, ik had de kosterfoon. Wel. Ik had je wel eens nachts schrikken, toen ging je bij een vassenjacht. Denk erop. Blind. Ja, oké. Dat is naar bij. Toen ging ze je vassenjacht. En ik naar huis om wie het lekt. Ga ik daar achter die stien zitten. Nou, ik denk dat ze hier nooit wegkomen. Nee, dat kan niet. Net een vassenjacht op een Tjerkhof. Zo, de filter die had dus een beetje een probleem, dus dat is het einde van deze filter. Want het is dus een filtertje, als het trouw heen kist, dan kist de wolken, die kist dus, ja, dat draait dus, dan kist de wolk, komen de wolken er weer uit. Ja, maar dat is... Dit is een jongere boel. Ja, het is even zien of het nou werkt. Hey, dingen gebeuren, wat kun je ervan zeggen, you know? Dus je trouwde met een Friesin uit Marm. Beginnen we dus ben en dus ieder 2 jaar gingen we om op visite. Dus, en ik kan net stilzitten. Ik kan net zo zitten, dus ik nam een filmcamera mee, een Bolex. Dat had ik dus voor 3 weken gedaan dus. Iedere dag op stap in het dorp. Om dus te filmen. En dan had ik hem gestuurd naar het Edinburgh Film Festival. En dat was dus ook een grote eer om die film daar te hebben. Maar ik op televisie ben je, of nee? Ja, oh ja. Lokaal en ook internationaal, over het hele netwerk. Hoeveel lege plakken binnen je nog? 220. Dus er is plak voor 220 hier. Ja, ik ga nog een plakje voor jou. Wij moeten... Waar wil je leden? Bij de band? Waar is de band? Ik vind dichter bij Tjerken. Kan ik daar ook lezen? Nee. De Leidelingen. Ja. Ik had dat allemaal, al die dingen boos.
Ik kan je voortblijven op meer. Dat had zo. Hey! You know. Het plan wordt gemaakt door het doen. Ik zeg dus, dat is mooi. Dat is de koster. Even met praten. Oh, die had het door de benen en de meesten in de graven. Dus na 20 jaar gaat het voort. Oh, dat vind ik. Nou, dat gebruik ik misschien wel. Misschien een ondertiteling in het Engels. En ja, dat doe je letter. Dus het wordt dus die films die je dus maakt, voor mij, is het dus, door het maken krijg je dus een idee wat je gaat doen. Vliene hier maken Hoving een film over zijn paken en beppen, met foto's en loodsopnames die hij in de jaren 60 maken. Ik heb dus heel lange gesprekken gehad met paken in het Fries, hoe ze leven, en beppen ook natuurlijk. En dat was het jaren, dus dat weer in 64. Dat is nou meer dan 50 jaar geleden. Hier dus die tapes, die bandjes. En uiteindelijk, vorig jaar zei ik mag wel iets doen met deze stem, met die echte stemmen dus. Daar mag ik wel iets mee doen. Nou, wat zei dan, daar weet je niks van, hè? Alles gaat me nou wel. Ik denk nou was voorbij. Hoe het hele leven? Jawel. Van de laatste tijd aan dat ik een stuk papier achterna vleeg, dat hoorde win, dat ik op kop door de week in rond. Toen ben ik in Bad Woorden. En ik vond het zo mooi om die Friese taal te leren. Ja, mijn pakken die praten dus. Ja, wat moest er doen, wat doe ik? Ja, het weer laaien dus. Dat ik had de klompen maar een kans had. Ik kan niet meer, ik kan geen klompen meer aan. Ik wil net zeggen dat ik iedere dag naar die films ga. Maar iedere 3-4 maanden dan zit ik dus in mijn stoel tussen en ik heb een groot scherm. En ik ga naar die film en ik zeg, hey, het is toch mooi. Een paar van die ouders nu een gummilezers. Dan kroop ik er wat in een blom toen om. En dan zit die in met wat dwars van of wat. En dan de oren die leiden al eens. Ik ben aan het filmmaken. En dit is maar voor een paar mensen, maar ik vind het, om het te doen, vind ik zo fantastisch. Wat is de oudste graaf hier nou? Hij is vanmorgen verhuisd in Hoesta, maar zal contact opnemen wat de film al is. Waar leidt die dus? Om mijn hoeken. Van mijn hoek. Oh, deze. Daar ben je.